toestanden waar je actief iets mee moet gaan. En dat is soms passieve dingen, gewoon of dat gebouw zo staat, of zo staat. Dat gebouw blijft even duur. Het slotje is hetzelfde. Alleen, door gebruik te maken van de oriëntatie, kan ik gratis energie binnenhalen. Nou. Dat vermogen om energie op te slaan, dat noemen we accumulatie. Als ik twee situaties. Want ik heb een buitengeheel van een gebouw. Isolatie aan de buitenkant, isolatie aan de binnenkant. Als ik buiten een temperatuur heb, dan noemen we iets min 10. En binnen is 20 graden. In welke situatie kan ik het meeste energie bufferen? Deze of in die? Bovenste. Bovenste. Wie nog meer voor de bovenste? Wie is voor deze variant? Zou je wat makkelijker maken? Dit is de temperatuurlijn. Min 10. Dat is de temperatuurlijn van 20. Hier precies hetzelfde. Overgangsweerstanden geven we altijd met een half bochtje aan. Dus dat is nooit recht. Dat is altijd een beetje rond. Waar, als ik het totale temperatuurverschil van de constructie van 30 graden, van min 10 naar plus 20 is 30 graden, delta T is 30 graden. Waar heb ik de grootste temperatuurval? Voor welke laag in die constructie? Grootste temperatuurval? Ja, waar het grootste temperatuurverschil? Want ik kom hier aan met 20 graden. Ik heb een overgangsweerstand, ik ga het even niet uitrekenen, dus ik gewoon even pragmatische getallen. Ik heb hier dan een oppervlaktetemperatuur van 18 graden. Ik heb hier min 10. En de overgangsweerstand hier heb ik dus min 9. Ja, dus de oppervlaktetemperatuur is min 9. Daar plus 18. En dan moet ik de rest. Dus dan moet ik die 27 graden over gaan verdelen. En dat is niet een rechte lijn. Want dit zijn twee verschillende materialen. Dus die laatste gaat die minder flauw en daarna gaat die stijl omhoog, zou ik zeggen. Hij valt dus meer. Hier gaat die minder flauw. Dus zo ongeveer. Ja, dan, zoiets. En dan stijl omhoog. Nou. Isolatie zit er niet mee. Maar waarom heb ik dan een isolatiemateriaal als daar het temperatuurverschil aan de ene kant en aan de andere kant nauwelijks verschilt? Het is net redenering, het is net andersom. Daar heb ik nog een isolatiemateriaal voor nodig. Dus ik krijg hier een temperatuursverval van zoveel. En daar gaat die zo. Terwijl ik hier het omgekeerde heb.
En dan zie ik dat ik een basis genomen dat kan buffelen. Ja, hier buffel ik eigenlijk helemaal niks mee. Dat is buiten, dus dat weg. En isolatiemateriaal over het algemeen, dat is geen materiaal waar je wand in kunt vasthouden. Je houdt het alleen maar tegen. Duidelijk?